Fractievoorzitter Isilgus van de VVD had een moosje inzien voor een pas op het plak, wat de spreiding werd onbelangend. Dit vernuveren een soort mensen, zei ex-burgemeester Johannes Kramer van Noord-Oost-Friesland. Er loopt natuurlijk wel een bestuurlijk probleem in Nederland dat die mensen in Ter Apel die moet opvangen worden. En daarvoor wie die spreidingswet bedoelt om daar wat aan te doen. Dus in die zin helpt het de boel net vooruit. Met name net omdat, ja, het nou krijgt liek het al, is het een probleem wat op het bordje van de gemeente loopt. Maar het is gewoon een rijksverantwoordelijkheid. En ja, dat is triest dat het Rijk daar nou moeilijk hoe docht om eruit te komen. Ja, want wat zei dat door de betrouwbaarheid van het Iepenbeer bestuur? Nou ja, dit is politiek, dus dat moet gewoon zien gaan krijgen. En wat dat budget laat ik graag aan oren hoe men moet eerst maar zijn besluit nemen wat men maar die moosje doet en vervolgens wat er maar die speringswet baat. Dus daar wil ik net op vooruit rennen. Ja, want hoe verhoudt dit hem tot het haalbaarheidsonderzoek wat je hem hoorde? Nou ja, dat haalbaarheidsonderzoek dat rent nou, dat is takkenweek houdt dat op. Hè. Dan in de laatste datum is vrij 22 december. Nou, dat betekent gewoon dat vervolgens de RIE een besluit nemen met de sale van als ze hier een AZC-vestiging willen indokken van maximaal 250 mensen. Ja, hoe dat komt met de speringswet en zo wat, ja, dat is dan onder de politiek hoe men dat beoordeelt. De meningen over de spreidingswet hebben altijd bot verdeeld geweest. Kramer vindt het zelfs wel een goed idee. Het is natuurlijk goed om wanneer dat er een probleem is met het opvangen van asielzoekers in Nederland, als dat op een bepaalde manier te heel onevenredig zwier valt bij gemeenten, met name in het noorden. En dat bijvoorbeeld gemeenten als Bloemendaal, Wassenaar, nou neem ze al maar op achteroorleun gaan en zeggen van ja, niet ons probleem. Ja, dan lossen we het net op nationaal. En die speringswet die krijgt bedoeld om daar wat om te doen, namelijk een evenredige en likwerdige verdeling over het land. Dat is een goed doel, maar er zit natuurlijk een heel soort politieke spanning op. En waarbij het er ook herinnert dat ja, gewoon die willen de instroom verminderen. Dat is een politieke discussie, maar de mensen die het je binnen, ja, die moeten wel plak krijgen.